Hello Limburg, welcome to London. I hope you enjoyed the games and I hope you enjoyed the show of Natasha Limburg, the Spit Lady, who's going to be dancing afterwards. Goedenavond dames en heren, u denkt wellicht Fawlty Towers, bijna goed. Dit is het Canningbrook Hotel, deze dagen omgedoopt in de Limburg Lounge. Hier komen alle Limburgers samen tijdens de Olympische Weken in Ashford. De sporters die komen vanaf zondag in actie. Maartje Pauwme als eerste in de hockeywedstrijd tegen België. Maar er zijn al Limburgers die al weken actief zijn op de Olympische Spelen. Bijvoorbeeld Natasha de Jong, die al 3 weken in training is hier in Londen binnen de volleyballijnen. Dame uit Maastricht is actief, maar niet als atlete. Zij danst en moet het beachvolleybal een beetje oppimpen. 3 weken dus al in training. Kim Langeslag zocht erop op de laatste trainingsdagen. En dan heb je die Chef, ja. Cool. Voor mij is het niet een wedstrijd of zo, gelukkig. Hier achter mij worden de voorbereidingen getroffen voor het beachvolleybal. Heel bijzonder, in hartje Londen krijg je toch Braziliaanse sferen. Enorme zandbakken komen hier te liggen. Natasha de Jong uit Maastricht, die doet ook mee, maar niet als beachvolleybalster, maar als danseres. Terwijl de laatste hand wordt gelegd aan de beachvolleybal arena midden in Londen, grijpt Natasha de Jong ieder vrij plekje aan om te oefenen met haar Roermondse danspartner Tommy. En omkleden, dat doe je gewoon hier. Natasha is al een aantal weken in Londen om te trainen, 8 uur per dag. Zij verzorgt de pauzenummers tijdens het beachvolleybal. Het is heel leuk voor alle mannen en ook echt heel veel mooie meiden. Dus er valt wel, ja, ik denk dat mensen hun ogen wel uit kunnen kijken. In de Engelse kranten worden Natasha en haar collega's de volleydollies genoemd. Maar misschien een teleurstelling voor veel mannen, de volleydollies moesten wel op zijn Engels gekleed gaan. Het Westminster gebouw, dat kijkt uit op de arena, maar dat is natuurlijk wel waar de minister zit. En dus dat is gewoon het regeringsgebouw. Dus ja, het mag niet te sexy zijn, omdat dat gewoon niet conform is met de regels die daar... Serieus? Ja. Die kijken hun ogen uit, want die gaan natuurlijk, want normaal blijven die gordijnen dicht, heb ik gehoord. Die gaan natuurlijk nu even spieken. Ik heb geen idee. Nou, het zou kunnen. Hè? We were so afraid that you were not going to get it. I'm so happy. Are you so happy? I'm so happy. En natuurlijk willen we die arena wel even zien. Not go inside. No, she can't take past here because of the security. Yeah, of course, logically. Okay, well then we know. Can't come in? No, I'm sorry. You'd have to speak to my unit press officer. Van deze marcherende soldaten kijken de Londenaren niet meer op, maar van het danspaar zijn ze onder de indruk. I like very much. Very beautiful. What did you like the most? The girl. It was very beautiful. Why? Because she's very beautiful. Yeah? Natasha woont inmiddels in Londen en is tot 10 augustus te bewonderen tijdens de time-outs van het beachvolleybal. Maar daarna? Dat was dus heel spannend, want ik weet het nog niet. Ik heb geen idee. Ik moet hier gewoon audities doen. Het is een gok die ik neem. Ik hoop echt dat ik hierna gewoon audities doe en dan jobs boek. En dat ik gewoon in Londen kan blijven wonen. Maar het is gewoon spannend, want op dit moment weet ik niet wat ik ga doen na 10 augustus. Dus.
ziet het hofje van de Limburg Lounge, waar de Limburgse supporters, de fans en familieleden van de sporters komende maand hun atleten komen aanmoedigen. En die atleten komen vanaf zondag in actie. Maartje Pauwme dan de eerste wedstrijd. Gisteren de generale repetitie verloren van de Verenigde Staten. De vraag natuurlijk, leeft het in Limburg? Kennen wij onze eigen atleten? Bas van Mulken die nam de proef op de som. Hey, get a rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones, put taps on your toes. Mooi. Fijn dat je graag fatiek kunt maken voor ons. Ja, dat zal ik even doen. Eerlijk gezegd, kan ik er helaas jammer genoeg geen van. Nee, ik heb er geen idee van. Nee, helemaal niet bekend voor? He said, get a rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. Nee. Helaas niet. Nee, het einde. Dat is niet hockey. Ja. Dat is Maartje Pauwme, inderdaad. De naam nu weet ik niet, maar ik weet wel dat hockey daar. Dus ja. Mag ik even bier komen zitten? Ja, en die andere tweede, dat weet ik niet. De derde, of de voorlaatste, dat is Peter Hellebrand. Dat schud ik op 50 meter en ik kogel precies tussen de uig. Oh, leuk. Welke is een sportschutter is dat? Ja, dat kan ja. Of je dat leuk vindt? Ja. Leuk. Kijk je raam. Zwemmen. Net hè? Ik moet me misschien van het ijsje laten genieten, denk ik. Hè? Goeiedag nog. Zou die niet aan sport doen? Ja, allemaal doen ze aan sport. Oh. Ze gaan allemaal voor onze provincie naar de Olympische Spelen. Oh ja? Ja. En de laatste, dat is ook een Christian Overbeek, klopt dat? Nee, dat is degene die de foto heeft gemaakt. Ah, ja, sorry, ja, dat weet ik niet. Nee, sorry. Nee, geen balken gaat rinkelen. Volgens mij jij dat een hele moeilijke werk. Ja, ik denk het ook, ja. Sportliefhebber. Oh, dat is die bus. Ja, helaas. Nou, bedankt. Voor niks eigenlijk. Ja. Hoi. Get a rhythm. When you get the blues. Gaat het wel kijken op televisie, Olympische Spelen? Wat dan? Welke sport in het voornamelijk? Alles. Nou, misschien dat je ze dan later wel herkent. Als ze een gouden medaille hebben gewonnen, dan komen we nog wel eens terug. Goed. Ja, goed zo. Fijne dag. Joy slapped on the shoe polish left and right. He took his shoe shine rag and he held it tight. He stopped once to wipe the sweat away. I said, you mighty little boy to be a working that way. Het viel een beetje tegen hier in Maastricht. Maartje Pauwme werd enigszins nog herkend, maar verder eigenlijk niemand. Juri Verlinde niet, Dion Dreesens niet, Maaike Kalers niet, Maaike Het niet, Peter Hellebrand niet, allemaal niet. Dus de enige manier om een beetje bekendheid te krijgen is door gewoon prijzen te winnen in Londen. When you get the blues. I'm going for these jokes. We're going to have a good laugh. Let's get going. I was wondering why aliens don't eat clowns. Because they taste funny. That's really quite funny, yeah. That's good. Yeah, I think it's really good. Ja, in Nederlands zou je dat moeilijk kunnen verstaan. Maar ik vind in Engels goed. Dry humor. Yeah, it's good. Hey, bye bye! Ja, dat de grap van vandaag. En Janet fileert de komende weken voor ons de Limburgse humor, legt de Engelse meetlat er langs en kijkt of die grappen hier zouden werken. We zitten nog steeds in het Canningbrook Hotel, de Limburg Lounge zoals het deze dagen heet. En u ziet hier achter me het idyllische plaatje, de rust. Volledig anders dan wat er op dit moment aan de hand is in Londen op het moment van de opening. Want het is een gekkenhuis in de Engelse hoofdstad. Hoe moet je je dan vervoeren? Met de auto kan bijna niet, bus is moeilijk, metro met de stiptheidsacties. Dus is de fiets een prima alternatief. Jolien Linssen ging op onderzoek uit. Geen staking, maar toch veel verkeer. Hoe moet dat nu in Londen? Op de Oranje Camping hebben ze de oplossing. Het laatste stukje van het vervoer van deur naar deur. Met de fiets wilden we in Londen eigenlijk ook gewoon
neerzetten voor de Nederlandse supporters. En terwijl de laatste schroeven worden ingedraaid door Wielerbond en de NS om ook in Londen de fiets te introduceren, vragen wij ons af, wat gaat er toch schuil achter het grote oranje zeil? Hi, zometeen komen hier om 3 uur 150 mensen van de KNWU Oranje Toertocht aan. Samen met Leontien van Moorsel. En die komt hier de stalling openen. 500 OV-fietsstallingen hierachter. Maar dat zien we zo meteen allemaal. Spring maar achterop bij mij. Achterop mijn fiets. En ik weet nog niet waar we naartoe gaan samen, maar dat boeit me ook helemaal niet. Alle Nederlandse supporters hebben ze 500 fietsen beschikbaar gesteld. En het is natuurlijk waanzinnig om op die manier gewoon de sportevenementen te bezoeken. Niet in de file staan, niet gefrustreerd zijn. Maar het frustratieniveau valt vooralsnog erg mee in Londen. En dat heeft alles te maken met het uitzonderlijk mooie weer. Hey, come on, this is London. She's and looking the for a sun kind is of shining. awful story, but That's this is all got to we be care good. about. Maar met die ruim 30 graden wordt het fietsen wel veel zwaarder. En ook Leontien twijfelde even bij onze vraag naar de kwaliteit van de Engelse OV-fiets. Hij rijdt fantastisch. Je doet er een soort van powertraining, doe je erop. Yeah. En na een fietstocht door Londen is het dan goed uitrusten. En zou u vanuit Limburg nog richting Londen reizen, deze badjes blijven nog even staan in de Low Hall Sports Ground. We hebben het verdiend, jongens. Adieu. Proost! Bye Limburg, I hope you enjoyed and I hope to see you again in London. Bye. It helps Limburg in the British market. They can use me and the British handball team to improve the British market, and it also works for us because we get a fantastic amount of support from Limburg.